Ik zou toch zeggen van met elkaar moeten we weer door een deur kunnen. En dat we allemaal ook weer blij en voor dezelfde vereniging bezig zijn. Het gaat alleen om het paard waar het tenslotte om gaat. Ik wil jullie allemaal veel plezier wensen met de hengsten die hier lopen. Wij hebben er veel plezier aan beleefd om het eerste gedeelte te beoordelen. En het tweede gedeelte zal hopelijk ook goed aflopen. Fijne dag en veel plezier. Bedankt Piet Bergsma, voorzitter van de hengstenkeuringscommissie. Dan gaan we nu starten met de eerste hengst, nummer 34. En dat is Nout T. van Zessing. Hij wordt gereden door Stephanie Berends. Nout is een 3-jarige zoon van Tierde 501. Zijn moeder is Vrouwtje T. van Zessing. En zij is een model AA Merrie van Bartelen 472. Fokker en eigenaar van Nout is de familie Tank uit Vragender. Nout heeft een verwantschapspercentage van 18,5%. Hij komt uit stam 50 en zijn stokmaat is 1,66 meter. Heel veel succes, Stephanie. Bedankt Stephanie voor deze fijne presentatie. Mooi dat de hengst ook al wat applaus kan hebben inmiddels.
De hengsten zullen zich één voor één aan u presenteren. 9 stuks vandaag. En na afloop zullen de eigenaren en fokkers bijgepraat worden over de bevindingen van de hengstenkeuringscommissie. Daarna hebben we nog een na- en herkeuring hier buiten in Exlo. En tot slot hebben we om 1:05 ook de promotiekeuring voor 4-jarige en oudere ster- en kroonmerries die hopen om predicaatverhoging te krijgen in de vorm van het model of kroonschap. Dus blijf vooral hier ook even hangen in Exlo. Inmiddels is nummer 12 binnengekomen. Dat is Mans van de Gonda. Hij wordt gereden door Simone Bentham. En Mans is ook een 3-jarige hengst van Teun 505. Moeder van Mans is Femke van de Gonda. En zij is een ster-preferente merrie van Norbert 444. Fokker is mevrouw Slagers Karnebeek uit Goren en eigenaar Jasper van Manen uit Kesteren. Het verwantschapspercentage van Mans is 18,7%. Hij komt uit stam 13 en zijn stokmaat is 1,68 meter. Deze hengst komt uit de goed fokkende van de Gondalijn van de heer Karnebeek uit Goren. Heel veel succes, Simone, met je presentatie.
Als veterinair is Astrid Bos aangesloten van Dierenkliniek Emmeloord in samenwerking met Willem Stolwijk van Dierenartsenpraktijk Kleindijk. Inmiddels ziet u ook dat nummer 19 is binnengekomen. Dit is Nike E en hij wordt gereden door Margot Arkema. Nike is een 3-jarige zoon van Ulbram 502. Zijn moeder is Tabina E en zij is een ster AA Merrie van Tjalle 454. Fokker en eigenaar van Nike is de heer Elgersma uit Westerholt. Nike komt uit stam 1. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,7% en zijn stokmaat is 1,69 meter. De vorig jaar goedgekeurde hengst Hielke 530 komt ook uit deze moederlijn. Heel veel succes Margot met je presentatie.
En ook Margot, bedankt voor deze mooie presentatie van Nike E. Gaan we verder met het programma met nummer 32 en dat is Melle van der Brink. Hij wordt gereden door Stephanie Berends. Ook Melle is een 3-jarige hengst. Zijn vader is Tiede 501. Moeder van Melle is Sjoukje van der Brink en zij is een stermerrie van Sipke 450. Fokker en eigenaar is de maatschap Notenboom Scholte uit Vegelingsoord. Melle heeft een verwantschapspercentage van 17,8%. Hij komt uit stam 138 en zijn stokmaat is 1,66 meter. Heel veel succes, Stephanie.
Hartelijk dank Stephanie voor deze presentatie van Melle van der Brink. Mooi om te zien hoe eigenlijk al deze jonge hengsten hier al heel fijn en bewerkbaar zijn in deze entourage. Gaan we verder met nummer 29. Dat is meneer M. van der Sprong. Een jongens 3-jarige sterhengst van Teun 505. Zijn moeder is meisje P.A. van der Sprong. En zij is een kroon AA merrie van Lodewijk 431. Fokker en eigenaar van meneer M. van der Sprong is Fleur van Kempen uit Rijkenvoort. Het verwantschapspercentage van deze hengst is 18%. Hij komt uit stam 115 en zijn stokmaat is 1,65 meter. Meneer M. van der Sprong wordt gereden door Joyce Dekker. Joyce, heel veel succes met je presentatie.
to say, like a joke or a memory. They don't. Ook bedankt Joyce voor deze presentatie van meneer M. van der Sprong. Stamboek Hengsten Heidse 425, Wielster 463 en Ulbran 502 komen ook uit dezezelfde lijn van de familie Van de Veer uit Tijnje. En de volgende hengst is alweer binnengekomen. We hebben een mooi, vlot programma deze ochtend en liggen mooi op schema. Binnengekomen is nummer 28, Manno van Burbania. Hij wordt gereden door Simone Bentham. En Manno is een 3-jarige zoon van Vonger 478. Moeder van Manno is Noor F. en zij is een ster preferente Mary van Andries 415. Fokker is de heer Faber uit Sint-Nicolasga en hij is samen met de familie De Vries uit Hinderlopen ook eigenaar van deze hengst. Het verwantschapspercentage van Manno is 17,7%. Hij komt uit stam 22 en hij meet 1,66 meter. Ook Manno komt uit een goede merryline met veel preferent bloed, waar dekhengsten Reitse 272 en Ties 274 ook uit voortkomen. Evenals Kees 531. Heel veel succes met je presentatie, Simone.
Hartelijk dank Simona voor jouw presentatie van Mano van Burmania. Mason wordt gereden door Stephanie Berends. En de moeder van Mason is de bekende Juwiel H. van Lutkepanjem. Een model Sport AA Merrie van Tjalle 454. Fokker van Mason is Staljede te Vledder. En zij zijn samen met de heer T. de Boer, eigenaar van Mason. Het verwantschapspercentage is 18,1%. Hij komt uit stam 50 en heeft een stokmaat van 1,65 meter. Moeder Juwiel H. van Lutkepanjem werd vorig jaar op de centrale keuring in Harig ook kampioen fokmerries voor de sjees. Daarnaast is de halfzus van deze hengst Kristal Jede. Zij is een Kroon Sport AA merrie van Alwin 469. En zij werd verdienstelijk uitgebracht in de sport. De moederlijn is erg kwaliteitsvol. Preferente stamboekhengst Beert 411 komt hier ook uit voort. Inmiddels is ze begonnen met de presentatie. Heel veel succes, Stephanie.
Bedankt Stephanie voor deze presentatie van Mason Jede. Aan het einde van de presentatie zullen de hengsten, of de eigenaren en fokkers ook bijgepraat worden door de hengstenkeuringscommissie. En dit zal op startlijstvolgorde plaatsvinden. Dus dan weet u alvast ongeveer wanneer u verwacht wordt bij de hengstenkeuringscommissie. Deze gesprekjes zullen hier plaatsvinden bij het secretariaat op de korte zijde aan de jurykant. Eén na laatste hengst van dit zadel-examen. Dat is nummer 54, Detmer van de Grijtpleets. En hij wordt voorgesteld door Margot Arkema. Detmer is een 6-jarige hengst van Nane 492. Zijn moeder is Renske Richtje V. En zij is een ster, preferentie en prestatiemerrie van Olof 315. Fokker van Detmer is de heer A. Bouma uit Nes en eigenaar de familie Age Okkema te Siegerswoude. Het verwantschapspercentage van Detmer is 17,8%. Hij komt uit stam 30 en heeft een stokmaat van 1,68 meter. Vorig jaar won Detmer in handen van Age Okkema de competitie voor de Sjees. En zijn volle broer Lutse van de Grijtplees heeft eerder ook in het centraal onderzoek meegelopen. Heel veel succes, Margot.
just waiting my hand. All I need's a place to find, and there I'll celebrate. All in all, there's something to give, something to give. All in all, there's something to do. All in all, there's something to do. All in all, there's something to live with you. With you. All I need. Bedankt Margot voor jouw presentatie van Detmer van de Grijtplits. Hebben we nog 1 hengst te gaan. Bedankt Stephanie voor het snelle omschakelen tussen de hengsten door. Mooi dat we zo het programma mooi vlot kunnen doorlopen. En we ons nu gereed kunnen maken voor de presentatie van Jasper. Jasper is een 4-jarige zoon van Alwin 469. Zijn moeder is Hieke van de Peesterhoeve. En zij is een ster dubbel A-merrie van Pier 448. Fokker van Jasper is de heer Lopers uit Alterveen. En eigenaar de heer Vos uit Wijk en Aalburg. Het verwantschapspercentage is 18,2%. Jasper komt uit stam 99 en meet maar liefst 1,70 meter. Heel veel succes met je presentatie, Stephanie.
crazy how we used to have it all. The late nights on the beach, running wild in the streets. Remember how we used to have it all. It's crazy how we used to have it all. Ooh, na na, oh, na na, oh, na na, na na na, ooh, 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 na na, oh, na na, ooh, na na, na na na, ooh, ooh. You know I feel it, I know you feel it too. You got my love, what are we waiting for? Stuck in a moment that we can find our way out. Lost in a far memory, what this is about. We used to have it all. The late nights on the beach, running wild in the streets. Remember how we used to have it all. The whole world at our feet, the music to the beat. It's crazy how we used to have it all. The late nights on the beach, running wild in the streets. Remember how we used to have it all. It's crazy how we used to have it all. Ooh, na na, oh, na na, ooh, na na, na na na, ooh, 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 na na, oh, na na, ooh. We used to have it all. Somebody said you got a new friend. Bedankt Stephanie voor je presentatie van Jasper. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van het zadelexamen. Goed om te weten nog dat de hengsten eigenlijk het hele traject meermalen bekeken zijn door de hengstenkeuringscommissie. Waarbij het hele traject afgewogen en meegenomen wordt in de beoordeling van de cijfers. Samen natuurlijk met de bevindingen van de gastruiters en de vaste Amazones.